Dit is het loert wat 1 op de 10 Friezen jet. Een onhoudende piep, alarm, soes of fluit. Heeg of leeg. Hut of zeft. Combinaties van loerden, onabrutsen of bij rieten. De hele dag terug. Maar uit zijn jaar zelfs ging geen deze loerden jaren. Een fantoomloerd dat Douwina uit Burgum fjouwer Rierlien mee te meidje kregen. Ik had hier niets gekregen in het eerste jaar van mijn studie, van hbo-opleiding. Eerst mbo-chemie en toen hbo-chemie. En dat was best wel een pittige oerstap. En toen in de laatste tentamenweken van het hbo, toen voor de lastigste toets, toen heb ik Helion gestudeerd en toen ging ik op bed. En toen op zette ik een piepje. En toen dacht ik, nou dat komt van een wasmachine of ik weet net wat. Dus ik ging even ziek. Ik dacht, waar komt dat vervelende piepje van mij? Maar ik kon het maar net vinden. En toen liet ik me eren dicht. En toen zei ik dat het gewoon in mijn hollen zie het eigenlijk, in mijn eren zie het. En het ging me net vod. En ik dacht, oh shit, had ik misschien mijn wattenstaafje in mijn eer te volle zitten. Ik weet het net. Ik wist net waar het bij kwam. Dus ik dacht, nou, volgende dag zit het wel weer oerwezen. Maar dat wie dus net zo. Dus toen ik zo volle stress kreeg, omdat ik in mijn oren ook nog een piep bij kreeg. En toen nog een piep in het oor erbij en al die verschillende toonhoogtes. Dus dat er een heel orkest in mijn eer afspelen, ja. Een trommel die aankomen. Ja. Thomas Peters is KNO-arts van het Medisch Centrum Ljouwert en daarnaast houdt hem actief dwaande met onderzoek naar tinnitus. En dat is nedig, want er is nog een soort wat we net weten over dit onderwerp. Het lastige van tinnitus, ik denk, we weten ten eerste nog niet helemaal goed wat nou echt de oorzaak is. We denken steeds dat het iets met gehoorverlies te maken heeft, maar er spelen zeker meer factoren mee. Ik ben er zelf van overtuigd, op basis van wat er een beetje bekend is, dat je ook niet één probleem kan aanwijzen waar het probleem zit. Er zijn heel veel plekken in de hersenen, maar ook daarbuiten, waar het probleem kan zitten. En waardoor die klachten veroorzaakt worden, maar ook psychologische factoren, gewoon lichamelijke factoren, die hebben grote invloed op klachten en hoe ze ervaren worden. En dat maakt het zo lastig, is dat de tinnituspatiënt is niet één type patiënt. En het verschil maken tussen de patiënten, dat kunnen we nog niet goed. Ja, ik ben als eerst wie ik naar de KNO-arts was, om zeker te weten van, had ik gehoorbeschadiging of net? Want dat zou logisch wezen dat ik dan tinnitus zou krijgen. Dus daar ben ik heen geweest en die zei, mijn gehoor is top, er mankeert niks om. Dus je mag mij leren leven, zei er. En toen dacht ik, ja, dat wil ik helemaal niet. Ik wil gewoon dat iemand zei, je mag heen gaan naar dit adres en dan wordt het beter. Maar dat is helaas net zo. Dus toen ben ik zelf op onderzoek gegaan. Toen ben ik natuurlijk wel op internet gaan zoeken en ik heb wat boeken lezen van mensen die tinnitus hebben. En dat had me op zich echt wel geholpen. Ik ga EMDR-therapie doen. Dat ze echt teruggaan naar dat moment wanneer ze kreeg. Dus dan zochten ze die trauma op en dat ze daar dan een positieve gedachte om koppelen. Dat had me een beetje geholpen. En ik heb een soort van kaaktherapie dat die dat wat losmaakt. Want je kan ook al je spanning bij de eren zitten. Of een bepaald soort acupunctuur. Dat kan echt helpen. Dat had ik nog net doen. Maar er zijn zoveel manieren eigenlijk van mensen dat een verlichting kan jan. Nou is het bijvoorbeeld bij mezelf net echt gebeurd. Maar dat kan bij een oor wel erg helpen. Stadig, maar wis komen er heel tijd meer mogelijkheden om tinnitus te behandelen. Onderzoek je bij het kansen en jouwt een hoopvol vooruitzicht. Er is een heel groot onderzoek geweest in Groningen waar ook met MRI's is gekeken. Zo, welke hersengebieden ligt er nou op? En zo komen we steeds dichterbij, zeg maar, waar nou het probleem zit. Al gaat dat langzaam. Ik moet eerlijk zeggen, ik zou willen dat een stuk sneller zou gaan. Maar dit soort stapjes, dat zijn echt hele kleine stapjes. Dus dat is eigenlijk een beetje frustrerend aan de ene kant. Aan de andere kant, zonder die kleine stapjes kom je er ook niet. Ik heb altijd wel een angst dat het erger wordt. Maar als ik zei, ik wil daar net te vol over nadenken en mijn leven net laten beïnvloeden. Dus als dat gebeurt, dan weet ik, dan moet ik gewoon rustig blijven en muziekje opzetten. En dan zak ik het vanzelf wel naar de achtergrond. Hey Google, volume 80%. Een soort van zekerheid. Dit typische loert helpt Douwina om haar eerzoesje naar de achtergrond te brengen. Voor haar een goede wijze om ermee omgaan te kennen. En zo had de meerderheid van de tinnituspatiënten een eigen wijze vonden om tinnitus te onderdrukken.
Gelukkig het allergrootste deel van de mensen, ook die ik hier zie, ja, die kan er goed mee leven. Die zegt ook van, ja, weet je, hij is er. Maar nou ja, als dit het is, dan ga ik gewoon een gelukkig leven leiden en dan ja, kom ik daar wel verder mee. Ik vind het heel erg belangrijk om mijn verhaal zo te vertellen dat het wel positief kan zijn en dat het net alleen nog maar negatief is. Want ik weet dat er heel veel mensen baat bij haar, vooral jongeren, dat die iemand zeggen bij mij het wel goed gaat. Ik krijg berichtjes van, oh wat leuk om te zien dat ze gewoon nog lekker naar festivals is en dit was. En ik zeg, ja, dat ken ik. Dat is als maar gehoorbescherming, dat dat maar mij neemt, dat is het belangrijkste.